Jubileumeditie Interclassic Mac Maastricht en de nieuwjaarslunch van Hendrik de Achtste. De preview van Interclassics in het Mac in Maastricht wordt elk jaar chiquer. Niet alleen wat betreft de gastronomie, maar ook wat betreft de gasten. En nu is het ook nog het 25-jarig jubileum. We hebben doorheen de jaren 18 thema's gehad en we hebben gezegd van elk thema gaan we dit jaar een bijzondere auto plaatsen. En dan kan deze natuurlijk niet ontbreken. Nee. En welke James heeft hierin gereden? Ja, dat is de Sean Connery James geweest. Dus, De enige originele. En dat is ook echt de originele auto die een Goldfinger in 1967 geacteerd heeft. Ja, u hebt altijd iets met auto's gehad, kan ik me herinneren. Ik heb u wel eens in een Porsche hier rondrijden en ik meen zelfs ook in een Aston Martin, of niet? Precies deze. Kijk. Dat was een hoogtepunt in mijn carrière. Die heb ik in 2000 hier aangeschaft. Hier op de beurs? Ja. En hebt u hem nog? Nee, ik heb hem 4 jaar geleden verkocht. Voldeed hij niet? Of, Nou, hij deed prima, maar ik had hem ooit gekocht in 2000 met de gedachte, daar maken wij mooie kasteelreisjes mee in Frankrijk. En dat is er door de drukte nooit van gekomen. Maar deze kost nu wel 3 miljoen. Dus ik heb spijt als haar op mijn hoofd. Maar goed, u hebt, neem ik dan aan, ook een goede deal gemaakt. Althans, voor hoger verkocht dan de inkoop, laat ik het zo zeggen. Ja, ik was gelijk de helft van mijn hypotheek kwijt. Dat lucht ook op. En waarom een Aston Martin? Wilde u een beetje James Bond gevoel krijgen of dat niet? Totaal niet. Het is het mooie model. Hè. Dit is een monument van Europese autobouwkunde. Ja. De motor die is door een Poolse ingenieur in elkaar gezet, dat ik maar. Hè. De carrosserie is van Touring, een Italiaanse specialist. Ja. En in Engeland gebouwd. Dus het is een stuk cultuur hoor, wat je hier hebt staan. En die Porsche, hebt u die wel nog? Ja, die heb ik nog wel. En kunt u dan mee op de Binnenhof komen? Ik weet trouwens niet of je als Kamerlid met een Aston Martin kunt komen aantuffen. Of dat goed valt, of dat politiek correct is. Vroeger kon men dat worst wezen, maar nu is alles beeldvorming. Hè? Ja, daarom. En met al te veel superioriteit moet je daar niet komen. Je draagt het leed van de hele bevolking met je mee als je dat praathuis binnenloopt. Hè? Ja. En Maar het zou ook kunnen zijn dat u denkt van ja, daar trek ik me niks meer aan. Maar u houdt er toch een beetje rekening mee. Zo steek ik wel een tikkeltje in elkaar, maar op het Binnenhof niet. Wat brengt u hier naar Maastricht? Liefhebberij voor auto's of heeft collega Hiddema u overgehaald? Hiddema heeft mij enthousiast gemaakt en een van de mensen die ook actief is bij Forum voor Democratie is ook actief bij het organiseren van deze beurs. Dat is Walter Muurmans, dus dat was eigenlijk 1 en 1 is 2. Die zit tegenwoordig bij uw partij of beweging? Ja, die helpt mee om hier in Limburg ook de boel op poten te krijgen. Dus dat is een heel fijn contact. Dat is een man die ik zeer hoog heb zitten. Dus ik wilde heel graag zien wat hier allemaal gebeurt. Ja. Hoe gaat het met uw club hier in Limburg, zou ik maar zeggen? Nou, eigenlijk heel goed. We natuurlijk over een jaar, of ruim een jaar, zijn de Provinciale Statenverkiezingen. Dus dan willen we echt een goed team hebben om mee te doen hier met de verkiezingen. En ook in de provincie een aantal dingen te veranderen en te verbeteren. En nu zijn we bezig met gesprekken, met trainingssessies enzovoorts. Ik ben heel enthousiast over de mensen hier. Zeg, en dan de auto's. Theo Hiddema is een fervent liefhebber. Hij zegt alleen, met zo'n chique auto kun je tegenwoordig op het Binnenhof niet meer komen vanwege de beeldvorming. Heb je er ook last van? Ja, maar er is ook nog iets anders dat meespeelt.
In een aantal binnensteden mag je niet eens meer komen met zulke mooie auto's, omdat ze te vervuilend zouden zijn. Nou, dat is regelgeving waar wij in elk geval vanaf willen, want zulke mooie auto's zou je gewoon moeten kunnen laten zien. En u en automobielen, hoe moeten we dat zien? Ik moet iets bekennen, ik heb geen auto. Oh jezus, nooit gehad misschien. Maar ik kijk nu mijn ogen uit, dus misschien dat er vanavond nog iets... Nooit gehad een auto, geen rijbewijs misschien? Ja, ik heb 2 keer een auto gehad. 1 keer een Peugeot 205, dat was mijn studententijd. Ja, beperkt. En daarna een Chrysler Stratus Convertible, weliswaar, met open dakje. 6 cilinder, dus het was op zich wel een mooie auto. Maar weet je, het was zo onhandig voor mij om in het centrum van Amsterdam die auto te hebben. Ik gebruikte hem ook eigenlijk alleen vakanties en zo, en op een gegeven moment heb ik hem weer weggedaan. Twan, jij de warme kant, jij de koude kant. Vroeger is dat altijd zo geweest. Nee, die deden van alles door elkaar. Ik denk dat ik nog bij Twan werkte, waren we er al heel sterk in met z'n tweeën. Dus hij de warme kant, ik de koude kant. Twan had niet zo heel veel kaas gegeten van desserts. En toen zei hij, Hans, doe jij die desserts maar, dat kan jij heel goed. En Twan is toch specialist in warme gerechten. Ja? Ja, ik vind het Ja, leuk ga om dat te nou doen. wel Ja, zeggen. Ja, maar dat zit in de basis van vroeger. Hè. De sausje, de sauzen. Ja. Oké. Ja, dat is een stukje van mijn ziel. Op de eerste zondag van het nieuwe jaar organiseert het genootschap de nalatenschap van Hendrik VIII traditioneel in La Butte de Bois in Lanaken een nieuwjaarslunch met een aantal bekende sprekers. Zij blikten vooral vooruit en zongen af en toe mee met de liedjes van Ivo Rosbeek. Maar toch is er een stukje grond dat ik al jaren mis, hoe van ik vaak gezongen, wie schon aus Limburg. Wordt dat uw toekomst, zeg maar? Dat u elke week of een paar keer per week overal gaat speechen in het land en daarbuiten? Nee, het wordt niet mijn toekomst. Ik doe het wel en ik doe het graag met plezier. Ook veel in het buitenland. Maar ik zie het niet echt als een toekomst. Het moet gewoon weer een nette baan komen op een gegeven moment. Bent u nog verbonden aan de Eurogroep of bent u al afgezwaaid of gaat u binnenkort dan afzwaaien? Dit is eigenlijk mijn laatste week. Aanstaande vrijdag draag ik de zaak over aan mijn opvolger. De Portugese minister van Financiën. Dat doen we in Parijs, omdat we toevallig elkaar daar ontmoeten. En dan is het gebeurd. Dan heb ik al mijn werk netjes afgerond. Dat heb ik 5 jaar gedaan, de Eurogroep. En u kent de uitdrukking, je moet het feestje verlaten op het hoogtepunt. Het gaat heel goed in de eurozone. De economie is booming. Dus het is een goed moment om het stokje over te dragen. En met pijn in het hart gaat u dan weg? Ja en nee, ik vind 5 jaar een mooie periode. We hebben heel veel bereikt. Eigenlijk de eurozone van de afgrond weggetrokken. Ja. En het gaat, zoals ik al zei, heel erg goed op dit moment. En in het algemeen over Europa, bent u redelijk optimistisch? Want ja, het is nog niet zo makkelijk om dat iedereen ook uit te leggen wat het voordeel van Europa dan is. Hè? Er is ook een bepaalde stemming van het is allemaal niks in Brussel. Ja, kijk, voor mij is Europa gewoon een samenwerkingsverband. En dat moet goed functioneren. Dus het moet gewoon waar voor zijn geld leveren. Of het nou op economisch gebied is of defensie en veiligheid. En dat kunnen we allemaal nog fors verbeteren. Ik geloof niet zozeer, maar goed, zo zit ik in elkaar. Europa is voor mij niet een doel op zichzelf. Europa is gewoon het continent waar we leven. En we werken goed met elkaar samen. En daarvoor hebben we sterke Europese instellingen ook nodig. Die moeten gewoon goed functioneren. Niet te veel dromen, niet te veel federalisme. Dan gaat het vast goed. Maar helemaal terug naar vroeger met gesloten grenzen, dat ziet u ook niet meer gebeuren. Nee, moeten we ook echt niet willen. Ik bedoel, dat is echt voor bijna alle landen, maar zeker voor Nederland, heel nadelig. We zijn natuurlijk handelslanden. Nou, dat is hier in Limburg. Moet je zich voorstellen wat de consequenties zijn als de grenzen weer dicht zouden gaan en we weer langs de douane zouden moeten. Nee, dus dat is echt een gepasseerd station. Die samenwerking moet versterkt worden. Maar dat wil niet zeggen dat we alles gaan overdragen aan Brussel. Tenminste, zo kijk ik er niet tegenaan. Nee. En nu was u het afgelopen jaar nog in Maastricht bij het 25 jaar verdrag van Maastricht, hè, waar de Europese munt uiteindelijk toe werd besloten. Nu heb ik begrepen dat ze daar toch een beetje een doorstart willen maken om toch zeg maar dat verdrag een beetje levend te houden en Maastricht daaraan verbonden natuurlijk. En of ze
verder dan iets kunnen doen aan Europa. Wat zou u doen als u daar wat over te vertellen had? Ik zou aansluiten bij jongeren in Europa die veel meer dan de ouderen, gek genoeg, de waarde van Europa inzien. Dat zag je ook in Engeland, waar de ouderen allemaal zeiden Brexit en de jongeren zeiden nee, wij willen bij Europa horen. Dus gebruik die jongeren en het enthousiasme onder jongeren voor die Europese samenwerking. En breng die jongeren bij elkaar, dat kan op allerlei manieren, bijvoorbeeld in Maastricht. Daar is een paardje, veetje, waar vrij je steeds nog. Daar is een meisje, Doet u dat nog vaak eigenlijk? Speeches links en rechts in het land? Heel vaak. Kijk eens aan. Meerdere keren in de week. Ja. Is het een soort beroep van u of meer een interesse, een hobby, noem op? Het is omdat ik daar constant voor word uitgenodigd. En ik heb ontzettend weinig geleerd in mijn leven om nee te zeggen. U bent nog volop in de belangstelling, onder andere vanwege dat touwtje door de brievenbus. Bent u nu echt iemand die zich elke dag serieuze zorgen maakt over onze maatschappij? Of gaat u daar redelijk relaxed mee om? Ik ben ervan overtuigd dat we totaal verkeerd omgaan met de natuur. Ja. Dat we de wereld verkeerd aan het inrichten zijn. Dat we de snelle ontwikkelingen van de technologie die nu een mondiaal effect hebben niet aankunnen. Maar het mooie is dat het best anders kan. En dat probeer ik te vertellen. straks is het te laat.